In het Stedelijk Museum van Lokeren is de tentoonstelling 25 jaar Guarda la Fotografia van start gegaan. Ja, wij verklaren de tentoonstelling voor geopend! De expo brengt het werk van fotograaf Philippe Nauts uit Lokeristie. De voorbije 25 jaar heeft hij zowat heel bekend Vlaanderen voor zijn lens gekregen. Ik fotografeer alleen maar mensen, inderdaad, portretten, bekende koppen ook meestal. Dat is een beetje gegroeid door opdrachtgevers, like magazines enzovoort. Dan rol je vanzelf in die wereld. De bijna 130 foto's in de tentoonstelling zijn voornamelijk gemaakt voor populaire magazines en zijn onmiskenbaar van de hand van Philippe Nauts. Ik probeer soms wel in mijn regie ervoor te zorgen dat het een spontane foto lijkt, om een soort van verwarring te veroorzaken, mensen vragen te doen, stellen van waarom staat hij op deze manier op de foto. Maar dat is puur geregisseerd. Ja. Dat is het heerlijke aan mijn job ook, dat je mensen kan regisseren. En regisseren is het juiste woord. Want op zowat elke foto stapt de BV in kwestie uit zijn comfortzone. Hij benadert op een heel fijne manier. Hij vraagt ook eens een gesprek aan. Waardoor dat het makkelijker wordt. Het is niet dat hij jou in de val lokt, maar je geeft je wel makkelijker bloot. Ja. Je doet zotte dingen. Je ziet dat ook. Al deze mensen hier zitten heel veel humor in. Die hebben allemaal iets willen doen wat ze misschien anders zouden van denken. Ja. Dus hij verbindt eerst en dan... Is dat zijn geheim wapen of is er meer? Ja, dat is echt wel... Als je mensen dingen kunt laten doen, dan is dat wel een groot wapen. Absoluut. Maar het is meer dan dat. En dat was een geestige fotosessie. Absoluut. Ja. Ik heb 3 jaar geleden ongeveer terug met hem samengewerkt voor de reeks Paparazzo. 2 of 3 jaar geleden. En ik heb dan toch, ben dan toch eens gaan kijken wat dat ermee bezig is. En ja, je moet echt zeggen, die composities zijn beyond. Het is niet meer gewoon fotografie. Het zijn echt kunstwerken. Waardoor dat ik denk dat hem juist zoveel mensen kan overhalen en overtuigen om deel te nemen. Omdat je dan deelneemt aan iets dat toch wel heel creatief is. En nieuw, zeker voor België. Allee, het is toch iets vernieuwend. Ik vind dat Philippe zo heel goed kan naar een beeld op zoek gaan waar dat ik eigenlijk behoefte aan heb op dat moment. Allee, als je dan een bepaalde voorstelling hebt die loopt en je bent op zoek naar een mooi beeld die eigenlijk ook iets zegt over je werk en over je voorstelling, dan zoekt hij mee, dan denkt hij heel goed mee. En dan, als hij zelf niet tevreden is, blijft hij ook wel zoeken. En dat is wel heel fijn eraan, vind ik. Ik denk dat ik heel sterke beelden al gezien heb. Ik herinner me de foto van Patrick de Wette, waar dat hij een fles wijn uitschenkt. En de wijn dat je ziet lopen naast het glas, ik vond dat heel sterk. Ik vond dat heel passend bij wie dat Patrick de Wette was. Momenteel ontbreekt er nog één foto in de tentoonstelling. En dat kan jouw portret zijn, want er is een wedstrijd verbonden aan de expo. Gedurende de maand december kunnen alle bezoekers van de tentoonstelling een selfie insturen. Ze kunnen dat posten op de Facebook-accounts van de fotograaf. En hij zal iemand kiezen die een exclusieve fotoshoot krijgt. Het werk dat hij daarvan zal maken, zal ook te zien zijn in deze tentoonstelling. 25 jaar Guarda la Fotografia loopt nog tot en met 28 april. En ook in het straatbeeld zal je de werken tot dan tegenkomen. Want ook de Lokerse middenstand stelt een toon. Je zal die werken zien in de etalages, in restaurants, in winkels, ook in openbare stadsgebouwen. Dus de werken van Philippe komen je eigenlijk overal tegemoet, niet enkel in het museum, maar overal in de stad.